tuinbouwbedrijf wordt de Frieske onderneming van 2013. Er binnen 4 nomineerden. Tuinbouwbedrijf Hartman in Saisbjerrum. Een familiebedrijf dat komkommers, paprika's, tomaten en wietlof op bestelling teelt. Steensma in Ljouwert bestaat al zo'n 1839 en is bekend van de confijterij. Maar ze leveren je 10-tal ingrediënten aan de bakkerijbranche. Op het heden liften ze ook mee op de hype van de cupcake. Ecostaal in Appelsgeer, ook een familiebedrijf. Als zo'n 1960 ondergong met milieuvriendelijke meststoffen en gewaaksbeschermers. Nou ook actief in het Boetelaan en plan voor nijbouw in Jesterwoude. Arkenbouwer Spruit op het Jereveen. In 1962 oprichtte toch Hein en Stien Spruit. Nou onder leiding van zoon Herman. De arken binnen energiezuinig en els ontwerp is uniek. Alle bedrijven worden fileerd door 4 kritische juryleden. Hans Snijder, haatredacteur van de Ljouwte Kranten. Piet Smit, algemeen directeur van de Pais Supermerken. Diana Monissen, voorzitter van de Rier van Bestuur de Friesland Zorgverzekeraar. En deputaire Hans Konst, voorzitter van de jury. We beginnen op het Jereveen. Sportstad van Friesland bij het turncentrum, de reetriedenstempel Tialf en vanzelf Sportclub Jereveen. Maar de wenarken van Spruit binnen in Nederland ook een begrip. Els hier worden hier zo'n 40 nieuwe arken bouwd. Meestentijds ter vervanging van een oude ark, want nieuwe listplakken komen er haast net bij. Uit zijn een nijbouwprojecten liek als Eiburg in Amsterdam. Naast de arkenbouw het Spruit ook een eigen installatie- en schildersbedrijf. In 1962 zijn mijn vader en moeder hiermee begonnen. En in 1980 zijn ze hierheen verhuisd. Toen werkte hier 3 man, 4 man. En in 1990 dubbele denk ik 8 man. En nou? Ja, 50 ongeveer. In de jaren 90 kwam het allemaal op je af en nu moet je zelf weer op pad. Dus we wilden echt ondernemer nu opstaan. En heb je het gevoel dat het wel goed is? Ja, het gaat, we hebben niks te klagen, we hebben volop werk. Er liggen nu 23 arken hier in aanbouw. Dus wat wil je nog meer? Werk zat. Deze ark die schiet er lekker op. De schilder is bezig, de keukeninstallateur is bezig. En we hebben dus een eigen arkenbedrijf, een eigen installatiebedrijf, een eigen schildersbedrijf. Maar daarnaast zoeken we zoveel mogelijk partners in Heerenveen om mee samen te werken. En van de Woude, daar halen we alle keukens weg. Die is nu weer een keuken aan het installeren. Hier zit ook helemaal vloerverwarming in. Dus de vloerverwarming onder en boven, die zorgen dus voor de warmte. En de warmtepomp, die zorgt voor de energie in de woonark. Dit is nou een warmtepomp. En het veelt je gewoon 20 graden. Is het ook. Het is 22 graden hier, onder en boven. Overal vloerverwarming. Maar waar komt die warmte dan bij? Nou, er zit dus het buizensysteem wordt meegestort in de betonnen bak. En door het compressie wat in het apparaat zit, daarmee wekken wij de energie op. Maar er laat nou gewoon ijs in het water. Ja. En toch zit er energie genoeg. En als het maar stroomt, ziet de ijs is aan het oppervlakte. Maar daar waar de buizen lopen zit geen ijs. Dat is altijd 4 graden. En dan hoef je nooit meer gas te betalen? Nee. Hier is het uitzicht. Dit is een slaapkamer. En dan komen er eentjes elke morgen uitzwemmen. Ja, je zit je echt krijg maar een holle boven het water eigenlijk. Ja. En dat is wel grappig. Als je bijvoorbeeld zwanen hebt en die voeren je elke dag wel vast uitzet. Die zwanen komen terug en die komen echt even op. Dus die houden je wel wakker. Dus dat zit daar verhoudt tenminste. En de banken, werk je die goed mee? Nee, de banken doen heel moeilijk en de gemeentes doen ook moeilijk. Maar goed, daar hebben we gewoon mee te maken. Hè. Voorheen waren de banken heel soepel en iedereen kon een hypotheek krijgen. Nou, tegenwoordig duurt dat gewoon heel erg lang en daar hebben we ook wel last van. En dus de banken die gaan niet meer buiten hun regels. Dus alles moet precies in orde zijn. En als ze het kunnen vertragen, dan zullen ze dat niet nalaten. En dat stagneert ook wel soms in productie? Ja, dat is best lastig. Want soms hebben we wel genoeg arken verkocht. Maar die kunnen gewoon nog niet in productie. Omdat A, de gemeentes moeilijk doen over vergunningtoestanden. En B, banken die proberen ook nog een beetje tegen te werken. Maar goed, er zijn ook banken die wel meewerken. Want het is niet alleen maar kommer en kwel. Het is een
hele andere ark. Het is qua kozijnen, qua details is dit weer heel bijzonder. Als je bijvoorbeeld deze pui hier in de hoek kijkt. Normaal gesproken gaat de schuifpui open. Deze natuurlijk ook. Maar deze hele hoek gaat open zonder tussenstijl. En als je dan op het water woont, kijk eens van het uitzicht. Daar doe je het toch voor? We binnen ik wel benieuwd hoe het een bewennen ark eruit ziet. Herman Spruit neemt dus maar naar Grauw. Hij doet het. Kijk eens, we zijn er al. Hallo, welkom. Dankjewel. Deze ark is nu helemaal compleet klaar en die ligt hier, Jeanette, hoe lang wonen jullie hier? 4,5 jaar. 4,5 jaar. Nou, hij ziet er nog uit als nieuw, dus hij wordt goed onderhouden. Even controleren. Af en toe dat even controleren, dat klopt. En nou alles, de keuken is hier, eettafel en let vooral op het mooie uitzicht ook. Want als je bij ons de arken voor de wal zit leggen, dan denk je van hé, wat gek zo'n rondraam daarin. Maar het rondraam heeft het duidelijk te maken met het mooie uitzicht naar de brug daar. En daar de hele grote glaspui heeft wel degelijk te maken met het wateruitzicht en de mooie lange ramen hier bij de trap. Daar is over nagedacht van tevoren. Ik wist eigenlijk al heel snel dat ik een kookeiland wilde. Omdat je dan natuurlijk ook, de ark is helemaal naar het water gericht. En ja, ik wilde dan ook wel heel graag koken met zicht op het water, zeg maar. En zodoende is het kookeiland geadviseerd. De woonkamer, ja, ik wou het weer heel licht houden. Heel veel ramen, ook weer mooi zicht naar buiten. En ja, eigenlijk hebben we later het balkon er nog aangebouwd. Dan kunnen we het lekker openmaken en dan kunnen we lekker voorop zitten. Ook de jury krijgt roenleiding bij de arkenbouwer. Altijd eerlijk antwoord geven. Dit is echt gras. En dit moet je ook gewoon maaien. Dus daar hebben we ook speciale wandmaaiers daarvoor. 3 verdiepingen, benedenruimte, slaapvertrekken met techniek en badkamers. De eerste verdieping is een woonkamer, entree en keuken. En vervolgens bovenop nog een extra ruimte plus dakterras ook. En voor Nederlandse begrippen best wel een hoog bouwwerk. Het lijkt toch een vrij kostbaar bootje, is het niet? Nou, dat valt best mee, want het is, de materiaalkeuzes die gemaakt zijn niet heel bijzonder. Ja, het glaswerk misschien. Ja. Maar het gras en het morsedum en het bamboe is niet zo duur hoor. Maar dan begint de jury ondervraging. Waarom en waarin zijn jullie nu Fries? Het bedrijfsplan is nu zo, als je het maar overleeft. Ja. De concurrent kijkt naar ons, hè? Nou zitten jullie in een tak van sport, waarbij de afhankelijkheid van overheden, van banken, van externe partijen vrij groot is. Hoe gaan jullie daarmee om en wat zijn de zaken waar jullie zoal tegenaan lopen? Vandaag wordt er een ark verkocht en 10 jaar terug ging je over 2 maanden in productie. Ja. Maar nu hebben we zeg maar een half jaar nodig om de financiering op een rit te krijgen. En we hebben nog een half jaar nodig om de vergunningen rond te krijgen. Dus wij moeten qua verkoop veel meer verkopen om dat dok hier goed gevuld te krijgen. Ja. En daarnaast is het nog een kwestie van dat we werken met wat in de autobranche ook wel bekend is, met de inruil. Ja. Dus we hebben in principe voor onze opdrachtgevers ook een stukje dat we kunnen ontzorgen. Op het moment dat zij hun oude woonark of woonboot nog niet kwijt zijn, kunnen wij middels een gegarandeerd inruilbedrag dat probleem voor hun wegnemen. Waardoor het stukje financiering bij een bank ook weer makkelijker wordt. Want daar komen toch wel weer kopers op af die misschien toch weer nieuwe wensen hebben. Waardoor we dus ook in dat stukje oude werk, zeg maar, weer nieuw werk kunnen zetten. Waar zit de concurrentie? Die zit in Urk, die zit in Diemen. Waar is de concurrentie nog net wat beter dan jullie? Waar gaan jullie aan werken? Nee, dat is... De concurrent kijkt naar ons, hè? Oh. Ja, goed, dat... Wat is nou je grootste uitdaging voor de oncommoniëren? Overleven. En gewoon, zeg maar, want om ons heen, want we hebben natuurlijk onze marges wel even naar beneden bijgesteld. Want 10 jaar terug verdienen we leuk geld aan ARK en nu verdienen we niks meer aan ARK. Maar dat geeft niks als we maar gewoon overleven en als we gewoon lekker leuk met elkaar bezig zijn. Dat is nu... Een ondernemer die zegt dat hij leuk met elkaar bezig is, je moet er ook wat aan overhouden. Anders nee hoor, ik hoef er niks aan over te houden. Oh. Nee, straks wel weer. Maar in deze tijd zeg ik, jongens, we moeten zorgen dat we met elkaar hier de strijd dus je bedrijfsplan is nu zo, als je het maar overleeft. Ja, we hebben de winst een risico bijgesteld van 14% naar 3%. Dus we verdienen nog 3%, daar zit het risico dus bij in. Ja. Nou, je moet 2 keer erheen om wat garantie te verlenen en je winst is dus weg. Ja. Dus onze cijfers zijn niet om naar huis te schrijven momenteel. Ja. Nee. Maar we zitten nog steeds aan de goede kant van de streep.
Hoe lang kun je het zo op deze manier volhouden? Een collega-bouwer is failliet, een andere collega-bouwer is failliet. Ja. Dus dat gaat de goede kant op. Komt er een beetje ruimte op de markt. Ja. En de tijd dat het met niks verdienen, mijn loon is eraf, alles is eraf en we houden gewoon niks over op het eind van het liedje. Of een klein beetje, nou mooi genoeg toch? En bij overleven gaat het net alleen nog om het bedrijf overleven te letten. Maar ik kom al die mensen die hier werken, om die ik hier... Als je veel werk hebt, heb je veel mensen nodig. En als het kan, probeer ik iedereen binnenboord te houden. Ja. Maar ik ga niet het bedrijf ermee op het spel zetten. Ja. En op het moment, ik heb in november 5 mensen aangenomen. Ja. Maar het zou zo kunnen dat er in mei weer 5 of 6 weggaan. Ga je hem daar beleid op voor de oncommanderen? Of is het maar kijken wat het schip strandt? Daar kan je geen beleid op maken, want we hebben nu volop werk. Maar het kan zo wezen dus dat er nog geen dingen in productie gekomen kan, zeg maar. Vervolgens moet ik een aantal mensen even tijdelijk kwijt. Maar op het moment als je kunt toch niet mensen zo tijdelijk kwijt? Ook niet, want je zegt net dat je een grote club vaste mensen hebt. Dan gaan we toch een ontslagprocedure. Als je geen werk hebt, dan ga je gewoon de procedure aan. En dan moeten er een aantal mensen even wijken. Maar ik overleg het ook met die mensen en ik ben er ook eerlijk naar hen om wie het gaat. En dan is het een tijdelijke voorziening, want het werk komt heus, want we hebben werkzaad. Alleen kunnen we het qua banken en kunnen we het qua vergunning wel in productie nemen. Dat is vaak het hobbel. Is het merk Friesland van JMX handig? Ja. Friesland is een heel sterk merk. Ja. Mede door, we zitten in Heerenveen, we hebben de voetbalclub, het Friese volkslied wordt er elke week gezongen. We hebben daar een Fries wijntje, geef ik wel eens weg. Dus wij promoten het product Friesland, omdat het merk is sterker dan de meeste Fries zelf weet. Wij hoeven onze namen in principe net aan de wenning te plakken. Nee. Want op het moment dat die boot, de Wenark, door de kanalen gaat, door heel Nederland, dan weet men van, Friesland spruit Heerenveen. Dus we hoeven dat ik net te nemen in principe. Misschien is het handig om nog te eindigen bij u 3 cent te vertellen waarom het spruit de Friese onderneming van het jaar 2013 te wijzen. Nou, wij hebben het voorrecht om te maken met woonarkbewoners die de natuur beleven op een manier zoals huizen dat niet kennen. Dus elke dag beleven die mensen komen bij ons binnen. Vervolgens hebben we hier mensen aan het werk die zich met alle ziel en zaligheid voor het bedrijf hiervoor inspannen. En vervolgens bouwen we iets. Hier liggen nu 23 arken voor de wal. Welk bedrijf kan nu zeggen, wie heeft nou zo'n showroom zoals wij hebben? Dus, en als ik al die componenten bij elkaar gooi, ik ben gewoon trots dat ik dit bedrijf leiding mag geven. En de meeste mensen die horen het woord woonark, ik denk, waar hebben we het over? Maar kom dan eens kijken en kijk wat een woonark is en kijk hoe wij hier onze showroom voor elkaar hebben. En dat product dat gaat varend naar de klant toe. Nou, en dat is zo uniek in Nederland. En ik denk, nou, we zijn de enige in Friesland die het op deze manier doen. Vandaar Friese onderneming van het jaar. Dan nou naar Appelskeer, een toeristisch gebied van Zels, bekend van de natuurgebieden. En een soort mensen hebben walrussen op een squalreis geweest. Hier is Ecostaal vestigen. Ze handelen in biologische producten van planten en dier. Je komen de producten maar namens in tuincentra. In Jochtje Zaan zegt dat begon Jan Zwart deze handel. Hij was oorspronkelijk Jerappelteler. Hij begon met natuurlijke meststoffen en biologische gewaaksbeschermers, doet er een eco en dwarsum nog amper bestien. Jan Zwart kwam bij zijn hart in het bedrijf en intussen zit ook de derde generatie aan het roer. Het kwam eigenlijk zo dat ik zie het bij Sebeco. En toen ik uit Tjenst kwam, toen kon ik nemen in een andere baan. Maar hier begon ik wat te ontwikkelen. En het spust me wel heel erg aan. Ik hier het meekregen als jonkje van 12, want toen begon het al. En ik vond het heel nieuwsgierig zoals het ging. Vooral heel stoer en dat hij dan vol in het boeteland ziet, wat in die tijd best wel bijzonder was. De eerste muziek naar Frankrijk en Duitsland, waar bepaalde instituten zitten die al volle kennis hier op dit vlak. En die interesse is blauw en toen zich de mogelijkheid voordeed om hier in dit bedrijf te komen, toen heb ik dat ding met volle overtuiging. Nou is jouw zoon ik in het bedrijf? Ja, toen hij 3 en 4 was, toen ging er al mee in de vrachtauto's om de producten voor te brengen, dus hij is er echt mee opgegroeid. Nou, dit is hem. Goedemorgen. Ja, dat is zo'n dus. Ja, dat is Jan Stilo. Ja. En hier is zoiets als jonkje van yes, ik wil bij mijn hart in het bedrijf? Ja, voor jongs af aan heb ik dat wel gehad. En dan ga je op een gegeven moment studeren en dan denk je van buiten de deur is eigenlijk veel leuker. Dan kom je erachter is dat je tijdens je studie toch in aanraking komt met verkoop, met marketing, wat erg aansprak. Toen heb ik ook gezegd van eigenlijk wil ik wel binnen het bedrijf aan het werk.
Toen zeiden mijn ouders, nee, het is beter om buiten de deur te gaan kijken. Nou, op dat moment heb ik toen gezegd van, nou, dan ga ik op de officiële manier solliciteren en doe ik dat bij een niet-familielid. Nou, en dan gaan we dan kijken hoe dat uitpakt. Nou, dat heeft erin geresulteerd dus dat ik eerst een aantal jaar in de buitendienst gewerkt heb. Daarna als verkoopleider en ondertussen als business unit manager Ecostel Garden actief ben binnen Ecostel. Ik merk dat nou deze generatie, als die mijn generatie inkepers praat en marketeers praat, dan is dat een oorgesprek dan wanneer ik dat doe. En dan denk je, nou, dat is prachtig. Dat is heel mooi om te zien. Hoe is het dan oors? Ja, het had een wat andere dynamiek. Ik denk toch dat die generatiekloof in dat soort gesprekken dan toch ik wel... ze komen ik qua opleiding uit dezelfde belevingswereld. En dat sluit dus heel goed aan. En ja, ik denk toch als je mee praat met een van bijna 60 of een jonge gast van begin 30, dan is dat een andere dynamiek. Goedemorgen Ecostel, u spreekt met Nienke Winters. Dan zitten we hier in Appelskeer. Hoe lang nog? Dus het gaat erin dat we hier nog maximaal 2 jaar zullen zijn. We hebben nieuwbouwplannen in Oosterwolde om naar het Ecommunitypark toe te gaan. En uitbreiding hier, dat ken ik meer? Uitbreiding hier zou ook kunnen, alleen we zitten heel dicht tegen het dorp aan. Daarnaast tegen een aantal hele mooie natuurgebieden, het Vochtlooveen aan de ene kant en het Drents-Friese Wold aan de andere kant. Met ruim 4.500 vrachtwagenbewegingen per jaar is het eigenlijk niet wenselijk dat er nog meer logistiek hier naartoe gehaald zou worden. Dus daarom dat we ook heel graag naar een plek zouden willen gaan waar we betere faciliteit hebben. Het is zo dat op dit moment 2 bedrijven zich zeker daar gaan vestigen. Dat is Ecostel en dat is Verhoeven Groen. Die zullen zich ook in de eerste fase gaan richten. Het Ecommunity Center is al een vergevorderd stadium. Daar zal ook de link gelegd worden met onderwijsinstellingen. Die zich gaan vestigen op het park om de combinatie te maken tussen enerzijds bedrijfsleven, anderzijds onderwijs. Om te zorgen dat die dichter bij elkaar kunnen komen. De producten van Ecostel kom je maar namens in het tuincentra. Als je hier nu kijkt, dan denk ik van ja, mensen komen hier om planten te kopen. Alles wat ze uitgeven aan deze producten kunnen ze niet aan de bloemetjes besteden. Nee, maar goed, naast de planten willen ze ook graag een groen gazon hebben op dat vlak. De planten moeten ook verzorgd worden, moeten in bloei kunnen staan. Daar hebben we allerlei voedingsmiddelen voor. En daar biedt Ecostel een hele mooie oplossing voor. Hoe blij is Intratuin eigenlijk met Ecostel? Wij zijn hier als Intratuin Leeuwarden heel erg blij met Ecostel. En waarom? Vanwege de relatie. Al vanaf 1982, toen het nog Europlant was, doen wij zaken met Ecostel. We hebben de groei ook een beetje meegemaakt van de firma. Mooie producten, altijd vanuit een duurzaam oogpunt naar de producten en de markt gekeken. Dus altijd onderscheidend geweest. Ze zijn innovatief en blijven in de markt altijd een stapje voor. Dat is een levend product, dat staat onder de microscoop. Als je even wilt kijken, dan kan dat. Bij Ecostel vertellen de medewerkers van de jury alles over het bedrijf. Bij Animal Care vermarkten we natuurlijke diervoeding en verzorging, met name voor honden en katten. Ik ga u kort iets vertellen over onze business unit agroveterinair. Bij de oprichting van Ecostel zag de eigenaar dat het duurzamer moest. Niet alleen op het gebied van de landbouw, maar ook op het gebied van veeteelt. En wat we doen is dat we zelf onderzoek doen of laten doen, zodat we ook echt dat kunnen vertalen naar de praktijk. Mooi. Ja. David, zeer bedankt. Volgens mij zijn wij rond wat betreft deze... Ja, hè? Oké. En dan gaan we terug richting de vergaderzaal. En dan is het tijd voor de juryondervraging. Wat is nou de rendementsdoelstelling dan van die business unit? Waarin en waarom is Ecostel nou een Fries bedrijf? Wij zitten hier onderskeerd. Wat voor bedreiging is dat voor je? Nou, is het wel zo dat iedereen heeft tegenwoordig zijn mond vol van je moet focus aanbrengen, je moet keuzes maken, je moet weten wat je wilt. En vervolgens hebben wij een enorm breed palet vanmiddag gezien. Ja, dat is... Waar ligt de focus? Wat is de strategie? Wij hebben het laatste jaar met name inzet op een nieuwe strategie. Waarbij we in feite 3 belangrijke strategische doelstellingen naam hebben als zijnde van daar gingen we voor. Dat is, we willen een middelgrote speler zijn in Noordwest-Europa in onze merken. En dan praat je over de 4 merken, zijn de Garden, Ecostel Animal Care, dus de beide retail. En dan Agrovet en Plant Professional. Daarvan zeggen we ook wel van, oké, als dat dan je strategische doelen binnen,
Trouwens, de oren beide binnen product leadership. Dus we willen gewoon de autoriteit wijzen op de duurzame producten in onze branche. En een derde is we willen absoluut een familiebedrijf blijven. Uiteindelijk is het altijd of heel vaak een kwestie van eten of gegeten worden. Hoe lang is een zelfstandigheid nog realistisch? Ik denk dat zolang we daarvoor de verantwoordelijkheid dwars te nemen. Het is net voor niks dat we hem heel bewust tot een van onze 3 strategische doelstellingen namen. Dat we zijn van, er is geen onduidelijkheid. Ik net naar de merken daar van, we zetten ik op onze website. Wij zijn grutsk op ons familiebedrijf en dat is dan net de emotie. Het is kwetsbaar. Het is kwetsbaar, maar dat maakt het dus ook weer sterk. Want daardoor ben je enerzijds een nieuwsgierige partij voor ik hoor familiebedrijven in Europa om met geer te werken, omdat we de oorzaken. En een tweede is, er ontstaat een bepaalde dynamiek en dan zie je toch weer naar het human capital. Er zitten nog bepaalde waarden in het bedrijf, values, zoals men dat dan zo mooi internationaal neemt, die we koesteren. En die kun je heel specifiek als familiebedrijf kun je die beter koesteren dan in een beursgenoteerde multinationale omjouwing. En wat gaat de derde generatie anders doen dan de tweede generatie? Nou, in ieder geval de bestaande markt en situatie zoals die was verder uitbouwen. Dat willen we doen door die duidelijke focus aan te brengen in de verschillende segmenten waar we in zitten. Bijvoorbeeld dat we binnen Ecostal Garden sinds afgelopen jaar heel duidelijk de focus ingezet hebben met een online strategie waarbij we kort geleden een eigen online marketeer aangetrokken hebben. En daarnaast ook als zelfstandig familiebedrijf naar de toekomst toe interessant te kunnen blijven voor enerzijds partijen in de markt, maar anderzijds ook te zorgen dat door te ontwikkelen om dat verder te brengen. Want dat zou vanuit de tweede generatie nooit goed komen? Een van de verschillen is wel... Mag ik er even nu in? Ja, ik weet het. Absoluut wel. Alleen, je merkt mooi dat een bedrijf op een gegeven moment groeistadia doormaakt. En je merkt heel duidelijk is dat in de afgelopen 20 jaar Ecostel van eigenlijk een kleine speler doorontwikkeld is naar een grotere partij. Ja. Alleen je merkt wel is dat wij als organisatie nu behoefte krijgen aan meer centralisatie. En je merkte is dat in de oude, of tenminste om dan te spreken van de tweede generatie, dat daar heel duidelijk eigen ondernemers als het ware op die vestiging zagen, die echt met veel passie en toewijding die markt proberen uit te bouwen. Maar wat je nu merkt, wil je die middelgrote speler kunnen worden op die Europese markt, moet daar wel een sterke groei komen en sterk gefaciliteerd dat je als met één woord spreekt, of met één stem spreekt, dat je je duidelijk ook als groep profileert. En dat was tot nu toe nog niet heel vaak zo. Dan tenslotte, en misschien is het aardig dat jullie het allebei doen, om je maximaal 3 zin te vertellen waarom het Ecostel de Friese onderneming van 2013 is. Dat vind ik iets om dat te bepalen aan de jury en de mensen die het uiteindelijk beoordelen. Maar juist onze sterke focus op enerzijds onze ambitie om als zelfstandig familiebedrijf naar de toekomst toe verder te gaan. Heel sterk gericht op innovatie met unieke concepten voor iedere markt waar wij in zitten. Is dat wij maximaal focussen, ook vanuit de geschiedenis, op onze duurzaamheid. En dat wij die ingrediënten daarmee ook naar voren willen schuiven. En zeggen van die unieke combinatie met producten zoals bijvoorbeeld een gezonde zet, een Ultima. Dat maakt ons een uniek bedrijf binnen onze branche. En daarmee ook binnen Friesland. Ik ben heel grutsk op onze strategie. Dat is hier voor mezelf een heel lastig proces. Ik heb een lastige oorlierhoorn. Of lastige hier, moet ik zeggen. Omdat het bij de komst van de tweede generatie... dat liep het eigenlijk heel makkelijk, maar het is heel ingrijpend wanneer er nieuwe inzichten binnenkomen en het dus heel dicht bij jezelf komt van zoals je het altijd dienen hebt. Dan maakt het dat heel spannend, maar ook heel waardevol. En het derde waarop ik grutsk ben is met name het feit dat de tweede generatie het goed genoeg vond om het terug te zetten. Dit waren de eerste 2 nomineerden voor de Friese onderneming van het IER. Stemmen kan nou al. Ga dan naar vfo.nl en stem op jouw favoriete bedrijf. Dan komen we de oren 2 nomineerde bedrijven. Tuinbouwbedrijf Hartman in Sansbjerm en Steensma Iliaut en Frensje die het ingrediënten leveren aan de bakkerijbranche.